Twee weken voor de inhuldiging. Een interview met het nieuwe koningspaar. Ik ben geen protocolfascist. Mensen moeten mij aanspreken als Willy. Omdat ik daarmee op mijn gemak kan zijn. Ja, iedereen noemt hem Willy hoor. Iedereen zegt Willy! Koning of Prins, het doet er niet toe. Het is meer wat wij vertegenwoordigen. Daarvoor is het goed. Hey, daarom is het goed. Daarvoor! Nee, daarom, daarvoor, ja, Willy. Toch? Nee, daarvoor. Daarvoor nee, is het goed. Het is daarom, Willy. Nee, luister nou. Dus ja, weet je, het is al een raar idee, zeg maar als het ware. U heeft aangekondigd koning Willem-Alexander te worden. Waarom is het Willem-Alexander geworden en niet Willem IV? Belangrijkste is dat je authentiek blijft. Dat je zelf bent. Ja, ik ben geen nummer. Willem IV, dat is toch geen naam? Rick III. Dat slaat toch ook nergens op? Toch? Ja. Nee, maar het is allemaal maar gekkigheid. Dat is toch gekkigheid? Ik ben toch gewoon Willem? Noem me gewoon bij mijn eigen naam. Ik ben geen Turk. Hij is gek. Het is een grapje hoor. Helemaal gekkigheid. Ja. Zit je nou naar me te loeren? Maakt niet uit. Hey, dit is geen grapje hoor. Nee. Ga je zo nog wat doen? Goed, we gaan even samen met u luisteren naar het nieuwe koningslied. Ja. Ja, het is, hoe zou ik het zeggen? Het is echt heel mooi geworden. Ja, echt heel mooi. Nee, maar pas gewoon echt bij Willem. Toch? Is toch mooi om nou horen? Authentiek. Oh, wat mooi. Is toch ongelooflijk dat mensen zoiets kunnen maken? Echt waar. Maar ik zet even wat anders op. Hij is echt gek. Hè? Ja, toch? Ik ben geen protocolfascist. Mensen moeten mij aanspreken als Willy, omdat ik daarmee op mijn gemak kan zijn. Noem me bij mijn eigen naam. Ik kan chronisch zijn, dat ik chronisch zijn, dat je lijf opgesloten in mijn woning zijn, maar die naam blijft van mij. Dus noem me bij mijn eigen naam. Dus ik weet dat je zorgt dat je authentiek blijft. Gek blijf. Dus noem me bij mijn eigen naam. Mijn naam is Willy. Zeg maar Willy. Iedereen noemt hem Willy hoor. Willy. Zeg maar Willy. Hey Willy. Willy. Noem me bij mijn eigen naam. Ik heb geen nummer. Hij is geen nummer. Willem IV. Ga je aan als Petter 38 in de wei. Hij is gek! Nee, ik ben Willy! Koning of Prins, het doet er niet toe. Het is meer wat wij vertegenwoordigen. Noem me bij mijn naam, mijn naam is Willy! Zeg maar Willy! Zeg Willy! Iedereen noemt hem Willy hoor. Willy! Zeg maar Willy! Noem me bij mijn naam! Zo, schaf uit. Hallo, koning. Hallo. Ja, kijk eens. Wat moeten wij eigenlijk doen? Vraag nog Hans. Waar is de directeur? Ja, moeten we toe? We moeten ontbijten daar. Oh, ja, we hebben net al een broodje gegeten. Ja. Maar we lopen even mee, toch, Max? Ja, is goed. Zo, kijk eens even van ontvangst. Oh, gekkigheid. Maar wat eten jullie normaal dan? Gewoon brood of zo? Ja, meestal wel. Nee, daar hou ik niet van. Nee, ik hou meer van lekkere dingetjes. Weet je, worstenbroodjes, alles wat ik maar wil. Wat heeft hij gezegd? Hij heeft gezegd dat alles wat hij wil hebben, dat hij krijgt. En ook dat hij op zijn kinderen en zijn hond spuugde. En hij doet ook nog wel eens een leentje speed. Leentje speed? Ja. Vond je dat niet een beetje raar? Nou, viel wel mee, vond ik. Ik heb wel eens gekkere dingen gezien. Mijn naam is Willy. Zeg maar Willy. Zeg Willy.
bij mij genaamd. Lieve mensen, ik heb deze videoboodschap gemaakt om jullie allemaal te bedanken voor de mooiste dag van mijn leven. Het begon al mooi, met een verlengde Volvo richting Amsterdam naar een van de beste Chinese restaurants. Een combinatie schoten erin. En na een paar borreltjes was er ook tijd voor wat gekkigheid met mijn moeder en mijn vriendin. Voor alle belangrijke gasten hadden we speciaal connectionbussen afgehuurd. En toen iedereen er was, zongen we het openingslied. Toen was het zover, de eet. En getrouw, koning, schuldig, is te doen. Sorry, mevrouw Kleinsma moet even naar het toilet. Jetta Kleinsma moest naar de wc tijdens de eet. Na de eet moesten we op een rondvaartboot naar optrainers kijken. Alsjeblieft, zeg. Het is wel mooi geweest met al die gekke gaat. Ik wil eraf nou. Ik kijk die kinderen. Pas op die kinderen. Daarna mochten we backstage bij Armin van Buren. Armin. En die draaide uiteindelijk zelfs nog mijn eigen nummer. Het was een waanzinnige dag. En ze iedereen, heel veel dank. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima zijn vandaag op bezoek in Luxemburg. Het is het eerste officiële buitenlandse bezoek van het koningspaar. Kijk nou, wat een gekke gaart. Zeg hallo. Die mensen willen ons iets geven. Wat is er dan? Nou, kijk eens, je krijgt bloemen, Max. Ik heb bloemen. Oh, een verrassing. Mooi. Ja, heel mooi. Die zijn mooi. Kom mee naar binnen. Ik heb vuurwerk meegenomen. Kan je lachen? We horen. Zo. Ja, dat is een hart. Zo. Ja, toch? It's very loud, hè? Ja, het zijn gewoon strijkers. Hebben we daar hebben. Alles goed? Heb je nog wat bij je? Jazeker, hou even vast. Allemaal ja, ja. Gewezen. Cocaïne, amfetamine. Ja, doe maar wat lekkers. Heb je wel eens iemand doodgeschoten? Nee, ik heb nog nooit iemand doodgeschoten. Of geslagen met een... Nou, wel eens geslagen, maar niet dood. Ja. Kijk, zo, jullie is een klein baby. Hallo. Kiele. Is deze gewoon gezond of hebt u wat? Nee? Weet ik niet. Okay. Zo. Hallo. Jullie die zijn kinderen? Ja, zeg toch niks. Er zit geen tomaat. Ik lust geen tomaten. Nee, hou maar. Ik vind goor, ja. 1, 2. Hoi. Godskeleren, wat is het heet, zeg. Zo, hallo. Willy. Zo, zeg hij. Goedemorgen. Hallo. Oh ja, hoe dan ook kijken. Je dacht ook, ik trek even een broek aan. Echt, gekke gaat. Welkom, hoogheid, koninklijke hoogheden. Neemt u plaats. Max, ga zitten. Ja, ik probeer. Ja, doe dan. Zo. Nou, gaan we hier, mag ik hier zitten? Ja, ga dan maar zitten. Ja. Nou, leuk. Plekken hebben jullie uitgezocht om te lunchen, zeg zo, voor de V&D. Ja, dankjewel. Echt, ziet er toch niet uit zo, man. Moet je kijken, joh. Mensen staan allemaal naar ons te kijken of we apen zijn, man. Kijk dan. Ik krijg toch gewoon op door mijn keel, zo. Ja, we kunnen ook alvast door naar de miniatuurtreintjes. Ja, laten we naar die treintjes gaan. Kom. Dan gaan we. Zit jou straks nog? Jazeker. Oké. Hoogheid. Kom op, naar de traantjes. Opzij voor de Intercity uit Den Haag! Ah,
Hartelijk welkom, koning Willem-Alexander, koningin Maxima. Wat ontzettend fijn dat u hier bent op deze mooie en ook wel echt historische plek. U krijgt straks het droomboek overhandigd. Het is een boek waarmee echt onwaarschijnlijk en waard, Caroline Thijs. Maar hopelijk ook u kunnen inspireren. Echt de devil from Mordor. Ik geef graag het woord aan de voorzitter Hans Weijers. Nou, daar ga je. Hans! Majesteiten, excellenties, we staan hier op een historische plek. Paleis het Loo. Wat doe je? Wacht even. Draagt. Weet je, geef dat boek nog maar gewoon hier. Geef maar hier. Want we hoeven nou toch niet allemaal nog dingen over dat boek te zeggen? Toch? Is toch onzin? Onwijs bedankt voor de moeite. Ik ga het zeker even doorbladeren thuis. Ga maar lekker naar huis toe. En droom lekker verder. Ja. Ja. Hij heeft gelijk. Ja. Ja. En behalve de cijfers is er morgen op Prinsjesdag natuurlijk ook veel ceremonie. En daar werd vanochtend al druk voor geoefend. Oké, we beginnen even bij het begin. Begin maar gewoon met de opening en doe maar even zoals je het zelf prettig vindt. Lieve mensen, elke Mogol begaat natuurlijk wel... Je opent met leden van de Staten-Generaal en niet Mogol. Dat moet je niet doen. Leven de Staten-Generaal. Nee, het is leden lang van leven de leden van de Staten-Generaal. Maakt niet uit. Ga verder. Mijn gevoelens als koning van dit land zijn ook belangrijk. Jullie zijn aan het oefening. Hij lijkt net een robot. Ja, rond nummer op, Maxima. Ja, wat? Ik wil morgen niet zitten naast je, hoor. Robot. Willy? Ja? Die kar staat te wachten. Wat staat te wachten? Die kar. Ja, kom maar af. Het is geen kar, hè, dat, hè? Een koets. Whatever. En draf. Nou, ik weet niet wat we op het dak hebben zitten, maar ik ben blij dat ik binnen zit. Zo, kijk dan, moet je kijken, Max. Je moet zien dat het eruit ziet, joh. Ik blijf naar hun zwaaien. Max, doe normaal. Kijk, daar gaat mijn broer. Kos op tuin. Kos. Nee, hij hoort Kos. Die niet. Kos. Hij hoort die niet. Nee. Koninklijke Hoogheid, hallo. Hoi. Welkom. Willem, hoi. Aangenaam. Hallo. Hoi. Dit is Bart van Wal. Hoi, hoi. De Hoogheid. Alles goed. Goedemiddag. Ja, even een broodje. Hallo. Nou, daar komt hij hoor. Dat zal mij benieuwen. Ja, mij ook, wat echt lachen. Wel bij de komt helemaal goed, joh. Nee. Ja, ik moet het nog zien gebeuren. Ja, ja. Toch, het geloof. Ja. Leven, de Staten-Generaal. Ik heb de troonrede. Ik lees het gewoon voor. De troonrede. Ik lees hier gewoon voor. Ja, ja. Heel grappig. Leven in Staten-Generaal. Ga maar zitten. Zullen we zelf gaan, Max? Hallo. Ik krijg de kramp van in mijn kaken. Kom, wegwijzen. Ja, wij gaan. We gaan niet weer in die car zitten, hoor, Max. We gaan gewoon met de auto. Rustig. Je schrikt die paarden. Ja, nou, dan moet ze doorlopen. Oplopen! Nee, doe normaal. Oké, okay. Zo, hallo. Ja. Klappen dan. Hij zei dit is... Wat zegt ze? Emma. Ja, kijk, daar... Hoi. Ja. Van naar binnen. Zo, allemaal groenten. Ja, dat zijn bloemen. Oh ja, leuk. Ja. En wat doe jij? Ja, ook met bloemen. Zit je nog op school? Ja. Leuk. Ja. Heb jij ook op school gezeten? Ja. Vond je het leuk? Ja, wel leuk. Hm. Deze stoel vrij? Ja? Oh, lekker zeg. Hey. Moet jij ook een pannenkoek? Ja. Pak maar. Pannenkoek. Ja, een beetje suiker erop. Zo. Hè? Ja, ja. Rustig maar. Ah, ja. Kom zeker weer terug. Hey. Groeten. Hey. Hoi. Rij op. Thank you.
even. Normaal gillend heet hier, zou je zeggen. Willy? Dag Jonathan, alles goed? Wacht even. Wat hebben we hier? Hey. Kijk, dit is die nieuwe baby. Een beetje natte handen hoor, sorry. Zo, allemachtig, zeg hij. Alle gekke gaat bij elkaar, zeg hij. Wacht ja, voor rust dan. Nou, bye. Willy's, die zitten allemaal aan mij. Oh ja, joh. Ja, ik vind het goor. Hallo. Kijk nou, lijkt dan net Sinterklaas. Daar de honger van. Heb je zelf wel te eten, of niet? Ja, lekker. Hey. Hallo. Hey. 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 Hallo. Hey. Hey. Dag mensen. Hey man, is goed. Hey, Willy. Hey. Zo. Je hebt volgens mij je best gedaan, of niet? Helemaal zonder spelfouten. Ja, mooi hoor. Hey. Kom, laat eens een broodje. Kom. Gaan we naartoe? Weet ik niet, Max. Kom, ik wil hier kijken. Ja hoor. Wij willen zo blauw en haring. Zeker, dat kan. Willy. Ja, heel mooi. Wanneer komt de DVD uit? Dank u wel voor ons samen. Maf, Kees. Kijk eens. Dit is toch goede shit, hè? Ja. Weet je? Oké, okay, we nemen het. Kom, we gaan hier zitten. Het is goor. Heb jij een aansteker bij je? Ja. Wat doe je? Doe rustig. Het is goor. Ik ben allemaal met bezig, joh. Hoe is het voor het eerst als koning op de eilanden te zijn? Ja, dit is als koning in één keer hier te zijn, is natuurlijk net alsof het allemaal heel anders is in één keer. Maar toch heel hard gelachen en verder voel ik weer, weet niet. Ja, Roger Papa Delta, Willy Wortel. The fuck is dat geluid, zeg hij? Ja, whatever. Prepare for takeoff.